over lawaai. Waarom de grenswaarde van 11:30 s'nachts tot 0:30 s'nachts, die worden verhoogd. In het reglement van 2008 waren die 60 decibel en nu gaan die naar 70. Ik heb navraag gedaan bij onze politie, maar ik lig in de onderste schaapbellen ergens, want hij is vergeten. Hij heeft dus de ingediende klachten had ik gevraagd van 2008 tot nu en hij verontschuldigt zich vergeten. Wij hebben hier toch wel wat bewoners rondom het Marktplein. En ik denk bijvoorbeeld aan ons personeelslid hier, de conciërge van het gemeentehuis. Als er nu na 24 uur geen bezoekers meer zijn, waarom kan die muziek blijven spelen en waarom wordt die dan nu nog even luider toegelaten? Nu, bij de bijgevoegde zin, vroeger stond het dus ook in het reglement met die verstande dat 35 decibel konden gemeten worden bij de burger binnen. En dat die dan niet mocht overschreden worden. Dat is er nu ook uitgevallen. Dus het is eigenlijk een beetje wegvallen van stok achter de deur, mag ik niet zeggen, want dat weet ik niet meer, maar het is toch wel iets dat weggelaten is. Waarom is dat hier nu die verhoging? Dus na 24 uur mag dat eigenlijk wel. Maar niemand weet waarom dat die waarde verhoogd is. Nu 60 decibel is eigenlijk een gesprek. Als je mensen op een luisteraar. 70 is een iets meer geanimeerd gesprek. Als ik heb besproken, moet ik ook niet van een probleem. Het mag wel eens kermis zijn, het mag ook wel eens feest zijn, het mag ook wel eens toch wel iets meer zijn. Zeker niet dat het dan overschreden is. 60 ja, is gewoon tussen ons hier afgeduld en 70 is een beetje geanimeerde spreken. Dus als het kermis is, mag het toch wel iets.